Je appelskielen en tomaten snijden. De bewoners van het Wenszorgcentrum in Verwerd doggen het net vaak meer, maar tiestje gingen ze te jaren met een kok onder de slag. En daar had ze een soort willen in. Nou, voor de gezelligheid. En wat heel wezen en wat kijk door en zo wat. Ze wonen nu in het verzorgingshuis hier. En koken is er daar niet meer bij. Dus er wordt voor hun gekookt. Maar nu hebben ze nog een kleine inbreng in de activiteit en in wat ze eten. En ze kunnen zien hoe het gemaakt wordt. En de kok vertelt er wel vaak even een verhaaltje bij. Dus dat is gewoon, ik vind het wel leuk. En na al die jaren weten de bewoners nog correct hoe het mat. Nou, ze bent nog net verleerd. Absoluut niet. Dat zie je wel aan de aardappelschillen. En, nee, dat gaat ze allemaal af. Dat is helemaal prima af. Ik ben hier door die appelschil en door de spacedaaien. En hoe gaat dat? Geweldig. Ik ga er net vinger rekken. Weet je, als je wat ouder wordt, dan is dat wel eens een beetje een probleem zo nou en dan. Maar ja, daar is wel hulp bij. En anders dan wordt het wel vrije dingen, dus dat is helemaal geen probleem. De Vries maakt het alle weken eten voor de bewoners. En daar wordt er elke keer weer fleurig van. We krijgen natuurlijk wel eens een briefje van boeten van hoe lekker het eten was had. Maar die rechtstreekse reactie van die mensen in de zaal, ja, daar kan eigenlijk niks in op. En dan is het na het eten zien eindelijk stiet om haar eigen makke creatie te proeven. Oh, heerlijk. Dan heb je het zelf klaarmaken. Riappelskielt en nou, van alles. Lekker hier. Een stuk in. En riappeltjes en sla en druifjes en van alles. Heerlijk.